este púlpito o esta plataforma me trae recuerdos del 97. Deze platform, deze podium, laat mij herinneren aan 1997. Una vez más debo decir Nog een keer wil ik zeggen, que es un privilegio el poder asistir a un congreso como este. dat het een bijzonder gebeuren is om nog een keer op zo'n conferentie deel te mogen nemen. Pero además de eso, es un privilegio el poder estar nuevamente en Holanda. Maar het is voor mij ook een grote voorrecht om opnieuw in Nederland te mogen zijn. Porque Holanda, Want Nederland, tanto para mí como colombiano, como para muchos latinoamericanos, zowel voor mij als Colombiaan, maar ook voor heel veel Latijns-Amerikanen, tenemos un gran aprecio por este país. draag ik een hele warme haat voor dit land. Y les voy a decir por qué. En dan ga ik ook uitleggen waarom. Porque como promotores de la historia de nuestra iglesia, Zoals promotor, zoals zoals promotor van onze kerk dus, tenemos necesariamente que mencionar lo ocurrido en el pasado en este país como en Alemania. moeten wij dit land ook noemen, zo wat er allemaal voor gebeurd is in de geschiedenis, zoals in Duitsland ook. Y en la iglesia aprendemos, me refiero a la iglesia del movimiento de reforma, aprendemos Ik refereer mij op de Zevende Dag van de Reformatiebeweging. Leren wij dus a ver con admiración lo que hicieron nuestros antepasados, hermanos en la fe. dat wij kijken dus met bewondering naar in de geschiedenis wat onze broeders allemaal te werk gesteld hebben in de kerk. Desde los tiempos más remotos de la Edad Media y hasta los tiempos recientes del siglo pasado, ¿no? Wat wij heel lang terug kunnen gaan, dus in de andere eeuwen, tot nu toe. Donde sabemos que nuestros hermanos en la fe sufrieron mucho. Dat wij dus weten en beseffen mogen dat heel veel broeders en zusters in het geloof heel veel geleden hebben. Y de ellos necesitamos aprender. En van hun moeten wij heel veel leren. Agradecemos a Dios que tenemos esos buenos ejemplos de aquellas generaciones. Wij zijn God ook heel dankbaar dat wij zoveel voorbeelden mogen hebben aan onze broeders en zusters uit het verleden. Y puedo decirles que regreso con orgullo diciendo estuve de nuevo en Holanda. En als ik terugkom, dan mag ik met trots zeggen, ik was opnieuw in Nederland. ¿Por qué? Porque yo sé que los hermanos aprecian el relato que yo lleve de acá. Omdat ik weet dat de broeders daar dus heel erg waarderen wat hij dus mee naar huis neemt. Colombia en estos momentos cuenta con alrededor de 1500 miembros de iglesia. Op dit moment in Colombia tellen wij dus 1500 plus minus leden in onze gemeente. Tenemos mucha juventud, como el hermano José Vicente Giner les comentaba. Wij hebben ook heel veel jeugd, zoals de broeder Giner ons verteld heeft. Él pudo comprobar y nos contaba que 720 asistentes el último sábado que él estuvo. Toen broeder Giner dus in Colombia was, mocht hij ook 700 jeugdleden tellen die daar kwamen. Allí tenemos ciertamente la escuela misionera que el hermano nos mencionaba. Wij hebben daar inderdaad de zendingsschool die de broeder Y en estos momentos está funcionando. En estos momentos está funcionando. En in deze moment functioneert ook de zendingsschool. Y les rogamos también sus oraciones por esos jóvenes que se educan allí para servir a Dios. En wij vragen u ook te bidden voor deze jonge mensen die daar gaan om God te dienen. No puedo pasar por alto mencionar a pioneros como el hermano Ringelberg.
Ik wil ook graag een pionier noemen, zoals broeder Ringelberg, y el hermano Mandemaker, de broeder Mandemaker, y muchos otros que han sido mencionados ya en nuestra historia. die wij dus ook vaak genoemd hebben in onze geschiedenis. Yo tengo muy buenos recuerdos de ellos, Ik heb ontzettend goede herinnering aan deze broeders. porque pude tener el privilegio de conocerlos mucho tiempo antes de que murieran. Ik heb ook zij mogen leren kennen, lang voordat zij dus kwamen te overlijden. Hermanos, yendo a nuestro tema, En vandaag zal onze thema zijn. todos sabemos acá Wij weten hier allemaal que las familias y que los niños y que los jóvenes son el objeto especial de Satanás. dat de familie, de echtparen, de jeugd, de kinderen, dat zij in het bijzonder getroffen worden door Satan. Somos conscientes del peligro que corren hoy nuestros jóvenes. Zijn we bewust van de gevaren die onze jeugd mee geconfronteerd wordt. Y eso debe ser motivo de preocupación permanente de nosotros como padres. Dit zal ons dan als ouders bezig moeten houden. Quiero leerles un texto bíblico Ik zou para graag iniciar, met u om te beginnen een Bijbeltekst willen lezen. que se encuentra en Deuteronomio capítulo 32, verso 7. Die wij dus in Deuteronomium mogen lezen. Deuteronomium 32, 7. vers 7. Aquí dice, acuérdate de los tiempos antiguos. Het staat dus in Deuteronomium 32, vers 7, gedenk aan de dagen van ouds. Considera los años de muchas generaciones. Merk op de jaren van elke geslacht. Pregunta a tu padre y él te declarará. Vraag uw vader, die zal het u bekendmaken. A tus ancianos y ellos te dirán. Uw ouden, en zij zullen het u zeggen. Si el contenido de este versículo se lo enseñamos a nuestros hijos, Als wij de inhoud van deze vers mogen leren aan onze kinderen, ellos van a estar siempre a la expectativa de qué les podemos enseñar nosotros. en dan staat centraal, wat kunnen wij onze kinderen leren? Los ancianos de nuestra iglesia, De ouderlingen van onze kerk. los pastores, los líderes de nuestra iglesia Dus onze pasteurs, onze ouderlingen y en general los padres, en ook in generaal de ouders. porque es un deber nuestro Omdat het onze plicht is darles a conocer lo que dice el Señor, dat wij onze kinderen mogen leren wat God ons zegt. lo que el Señor quiere de ellos Wat God van hun verwacht. y hacerlo como un tema permanente, como se decía ayer, Martica presentaba ese pensamiento. Zoals het gisteren onze zuster Marta Koras ons verteld heeft, dat moet een dagelijkse thema zijn. Si para ser escuchados en el cielo, según San Lucas 18:1, es necesario insistir en oración. Zoals in Lucas staat, dat het alles in de hemel, dat wij dus de aanschouw zijn van de hemel, dan moeten wij dat in onze gebeden niet vergeten. Según esa parábola, el juez injusto dijo finalmente, esta viuda me tiene cansado, voy a hacerle justicia por eso. La parábola de San Lucas 18:1 De gelijkenis van Lucas 18 vers 1 nos dice que ese juez injusto que se menciona ahí hizo justicia a una viuda que tanto le molestó. Als wij deze gelijkenis lezen, dat is wordt er gezegd dat het belangrijk is dat wij dus op Tanto le insistió en oración. Zo vaak heeft ze hem gevraagd. Ja, om te bidden. Dus dat deze vrouw zo vaak gebeden heeft
en niet met rust liet tot hij een antwoord gaf. ¿Qué quiero decir con esta parábola? Wat wil ik zeggen met deze gelijkenis? Que si el Señor Jesús dijo que se requiere de orar con insistencia, Als God wil dat wij in bidden met het doorzetten, dat wij hem heel veel vragen, cuánto más nosotros como padres necesitamos insistir e insistir permanentemente en la enseñanza de nuestros hijos. hoeveel meer moeten wij met onze kinderen dus iedere dag herhalen de lessen die wij met onze kinderen moeten leren. Hasta que finalmente yo ya no tengo mucho que enseñarle a Gabriel, por ejemplo. Bijvoorbeeld, ik hoef nu niet meer zoveel te leren aan Dat is niet waar. Dat is niet waar. Gabriel zegt dat dat niet waar is. Ahora él me enseña a mí. Nu leert hij mij. Se ha convertido en muchos temas en mi maestro. In heel veel thema's is hij nu mijn meester geworden. Y no solo eso, en algunos problemas ha sido como mi pastor también. En in sommige problemen is hij zelf mijn predikant, mijn Y el pastor. Señor sabe que es así. En God weet dat dat zo is. Yo quiero invitarles Ik wil jullie a que uitnodigen meditemos un poco en la situación que vivió el gran patriarca Job. Ik wil graag met jullie dus mediteren wat de grote patriarch Job heeft meegemaakt. En el capítulo 1, que todos seguramente conocemos, In de kapitel 1 van Job, die wij waarschijnlijk allemaal kennen, vamos a dar lugar a que se lea solamente en holandés, ik ga dus, het wordt dus alleen maar gelezen in Nederlands. porque no hace falta que yo le lea a los 2 o 3 que hablamos español. En het is natuurlijk niet nodig dat ik dat in het Spaans zal lezen voor Pienso que no es mensen. necesario. Ik geloof dat het niet nodig is. Escuchemos la lectura en holandés, del versículo 1 al 5. Wij gaan dus Job 1 van 1 tot 5 met elkaar lezen. Er was een man in het land Uz. Zijn naam was Job. En die man was oprecht en from en godvrezende en wijkende van het kwaad. En hem werden 7 zonen en 3 dochters geboren. Daartoe was zijn vee 7000 schapen en 3000 kamelen en 500 juk, ossen en 500 ezelinnen. Ook was zijn dienstvolk zeer veel, zodat deze man groter was dan alle die van het oosten. En zijn zonen gingen en maakten maaltijden in ieder huis op zijn dag. En zij zonden hen, die nodigden hun 3 zusters om met hen te eten en te drinken. Het geschiedde dan, als de dagen der maaltijden voorbij gegaan waren, dat Job hen zond en hen heiligde en des morgens vroeg opstond en brandoffers offerde naar hun alle getal. Want Job zeide, misschien hebben mijn kinderen gezondigd en God in hun hart gezegend, alzo deed Job al die dagen. ¿En qué consistió la lucha de Job en ese momento? Wat was de licht van Job op dit moment? Él tenía muchas posesiones. Hij had heel veel vermogen. Tenía 7 hijos varones y 3 mujeres. Hij had 7 zonen en 3 dochters. Y tenía su esposa viva. Hij had ook een vrouw die nog leefde. Tenía muchos siervos a su disposición. Hij had heel veel knechten. Tenía todo lo que necesitaba. Hij had alles wat hij nodig had, wat zijn hart No begeerde. carecía de nada. Hij wenste niks meer, hij had alles. Pero él tenía una gran preocupación en su mente. Maar toch had hij een zorg. ¿Cuál era? Welke zorg had hij? La preocupación de que una vez que sus hijos estaban fuera de su techo, a su lado, Hij was dus bezorgd dat wanneer zijn kinderen weg van bij hem uit de buurt waren, sabía que podían cometer errores, wist hij dat zij zondigen que konden. podían pecar contra Dios. Dat zij dus zondigen konden tegen God. Él sabía que en esas reuniones que ellos celebraban, esas fiestas, Hij wist dat in de feesten die zij gaven, no se honraba al Señor. dat er geen tijd voor gebeden was tot God. Y eso no le agradaba para nada.
En dat vond hij dus niet porque era echt un fijn. hombre temeroso de Dios y apartado del mal. Want Job was een godvrezende en hij haatte de zonde. No solo era un hijo de Dios, Hij was ook een zoon van God, sino que era un padre ejemplar. maar hij was ook een voorbeeldige vader. Es decir, el padre ideal. De ideale vader. Porque este hombre no se quedaba tranquilo cuando sus hijos estaban celebrando esa fiesta. Want deze man, Job dus, voelde zich onrustig wanneer zijn kinderen weg van huis waren. La sierva de Dios dice, en las festividades de sus hijos e hijas temblaba. De geestelijke vertelt ons dat het staat er dus, in de feesten die zijn kinderen gaven, dan beefde hij. No fuera que desagradaran a Dios. Hij was bang dat zij de Heer dingen zouden doen die de Heer gingen verdrietig maken. Como fiel sacerdote de su hogar, ofrecía un sacrificio por cada uno de ellos. Zoals het dus zijn gewoonte was, ging hij voor ieder van zijn kinderen een offer brengen. Tenía conciencia del carácter ofensivo del pecado Hij was bewust van de kwaadaardige karakter van de zonde. y el pensamiento de que sus hijos pudieran olvidar los requerimientos divinos lo impulsaba a ir a Dios como un intercesor de ellos. En met de gedachte dat zijn kinderen de lessen dus van God zouden kunnen vergeten, gaf hem de impuls om naar God te gaan, om te bidden voor zijn kinderen. Om te bemiddelen voor zijn kinderen. Él era esa clase de patriarca para 10 hijos que tenía. Deze klasse van patriarchen had hij 10 kinderen. Que obraba no solamente como padre, sino como sacerdote delante de Dios también. En hij bad niet alleen als vader, maar ook als hoge priester voor zijn gezin. Porque esta clase de sacrificios que él ofrecía era un rito que lo manejaban los sacerdotes. Want deze manier van offeren, zoals Job dat deed, dat deden ook de hoge priesters voor het volk. Ofrecía un sacrificio por cada uno de ellos, es decir, 10 sacrificios por esos 10 hijos. Hij ging dus 1 offer brengen voor ieder van zijn kinderen. Dat waren er dus 10. Pero notemos que el texto que acabamos de escuchar dice que esto lo hacía después que ellos terminaban la fiesta. En de tekst vertelt ons dat hij dus dit deed wanneer de feest voorbij was. Porque durante la fiesta Want tijdens het feest, quizás tomaban vino misschien dronken ze wijn. o había seguramente intercambio de conversaciones que no honraban al Señor. En waarschijnlijk gingen ze over dingen praten die totaal niet tot ere van God was. Pero la pluma inspirada nos dice que él temblaba de el saber que ellos estuvieran allí celebrando esa fiesta. Maar de geïnspireerde veer die vertelt ons dat hij dus aan het beven was tijdens deze feest. Este relato es una lección muy importante para nosotros hoy. En dit is voor ons verteld heel belangrijk als Toda ouders una vandaag. lección para nosotros. Het is een les voor ons. Esto nos invita a despertar frente a lo que estarán haciendo sus hijos cuando salieron de casa. Dat geeft ons dus inspiratie wat we zouden kunnen doen als onze kinderen van huis gaan. Porque sabemos hoy el desorden en que vive la juventud. Wij weten vandaag de dag waarin de jeugd in leeft, waar zij omringd mee is. Los muchos atractivos que tienen para dejar el hogar e irse con sus amigos. Zoveel verzoekingen die dus de jeugd trekt om met de vrienden daaruit te gaan. Y la pregunta sería, ¿cuántos de nosotros temblamos al saber que nuestros hijos estén quizás cometiendo algún error? En de vraag aan ons is, hoeveel van ons beven, wetende dat onze kinderen misschien iets verkeerds doen, als zij dus naar huis gaan van huis. En mi hogar, el Señor nos regaló solo 3 hijos, digo yo.
De Heer heeft ons 3 kinderen geschonken. No sé si hubiéramos podido con más. Ik weet niet alsof ik met nog meer had gekund. Pero muchos nos preguntan, a mi esposa y a mí, Veel vragen dan mijn vrouw en dan ik. ¿qué es lo que hicieron ustedes para poderlos tener ahora a todos 3 en la iglesia? Wat is jullie geheim? Wat hebben jullie gedaan zodat jullie die 3 kinderen in de kerk konden houden? ¿Cómo fue que ustedes actuaron? ¿Qué será que nos falta a nosotros, que nuestros hijos están fuera? Wat hebben wij dan niet gedaan? Dat onze kinderen dan wel uit de kerk zijn. Y muchas veces no sabe uno qué contestarles. En vaak weten wij niet wat wij ze moeten antwoorden. Pero veamos algo más que dice la sierva de Dios. Wij zullen nog meer lezen wat de geïnspireerd zuster Bijt ons wil vertellen. Si los padres cristianos lo buscan con esmero, Él abastecerá sus labios de argumentos y por amor de su nombre obrará poderosamente en su favor, convirtiendo a sus hijos. Als de ouders dus de Heere ernstig opzoeken, en zal Hij hun in de mond de argumenten geven met liefde en zal ook zo doen dat Hij de kinderen zal bekeren. Is het begrijpelijk wat ik zei? Niet? Goed. Oké, zuster White schrijft dus dat als de gelovige ouders de Heer opzoeken met ernst in gebed, dat Hij dus als antwoord de ouders de argumenten zal leggen in de mond, uit liefde, hoe zij tegen hun kinderen moeten praten, en dat Hij zal helpen om die kinderen te bekeren. God. Creo que de alguna manera el pastor Giner ya nos lo había dicho. Ongeveer heeft de broeder Giner ook daarover Es gesproken. posible que la pérdida de los hijos esté consistiendo en nosotros. Het is mogelijk dat soms dat de kinderen verloren gaan ook aan ons kan liggen. Als La ouders. responsabilidad esté sobre nosotros. De verantwoording van deze grote schat is aan ons. Porque la verdad es un milagro de Dios que un niño crezca en el temor de Dios sin apartarse de él. Het is natuurlijk de wens van God dat zo'n kind die in een godvrezende ouders opgroeit, dat is Gods wil dat hij niet verloren gaat. Goed wonder. Wonder. Dat is Gods wonder, dat hij niet verloren gaat. El niño necesita guiarlo, claro, enseñarle la palabra. Het is natuurlijk logisch dat wij onze kinderen moeten grootbrengen met het woord van God. Pero si a más de eso, sus padres Maar als het nog daarbij, de ouders, buscan con esmero al Señor, como dice aquí, zoals het hier staat, dat zij met ernst de Heer opzoeken, entonces van a tener suficientes argumentos en sus labios God zal hun genoeg argumenten op de lippen leggen, para que por amor o con amor se puedan acercar a ellos para aconsejarlos. Zo dat met deze argumenten, met liefde gezegd, dat het die kinderen dus helpt zich te bekeren tot God. Porque la queja permanente de los padres hoy siempre es que yo insisto a esos muchachos, a mis hijos, pero no he podido. Wat belangrijk is dat wij dus dagelijks echt aandringen tot onze kinderen. Entonces, Met het woord van God. ¿qué tengo que hacer? ¿Qué más tengo que hacer? Wat kan ik dan nog meer doen dan het woord van de Heer vertellen aan mijn kinderen? Esa es la pregunta que surge en muchas personas. Dat is de vraag die dus opkomt bij heel veel ouders. Y acuden a los pastores a ver qué consejo damos o qué les enseñamos los directores de la iglesia. En dan wordt er gevraagd, ja, wat zeggen onze pasteur, wat zeggen onze
de verantwoorde mensen in onze kerk, wat geven ze ons voor advies? Actualmente estoy dirigiendo, por la gracia de Dios, la iglesia central en Bogotá, la capital colombiana. Op dit moment ben ik verantwoord voor de kerk centraal in Bogotá. Y allí hay muchos padres que tienen sus hijos en la iglesia, pero también hay muchos que no tienen sus hijos en la iglesia. Er zijn daar heel veel ouders, dus bij ons in de kerk, waarin de kinderen wel in onze kerk zijn gebleven, maar ook heel veel waar de kinderen van weg zijn gegaan. Y claro, a quienes tenemos los hijos en la iglesia, nos preguntan los demás, ¿qué hacemos, hermanos? Díganos qué más hay que hacer porque no sabemos qué hacer. De mensen dus, waar de kinderen, de broeders en zussen daar in Bogotá, waar de kinderen dus niet in de kerk zijn gebleven, vragen van, wat moeten we dan doen? Wat moeten we doen om onze kinderen toch weer, ja, voor de eeuwigheid te redden? El patriarca Job, hemos visto que actuaba como sacerdote. Wij zien dus bij Job dat hij handelde als een hoge priester voor zijn gezin. Y bien sabemos que un sacerdote tenía como función propia la intercesión. Wij zien ook dat een hoge priester als functie had te bemiddelen. Cuando nosotros consideramos estar bien delante de Dios, Als wij dus ons bewust van maken dat wij voor God staan, es decir, estar convertidos al Señor, dat wij ons bekeren tot God, lo que nos queda es doblar nuestras rodillas wat ons overblijft is dat wij kunnen bidden voor onze kinderen. e insistir ante el cielo para que la salvación de nuestros hijos sea también una realidad, como la nuestra. En dat wij dus met vuur mogen bidden dat de redding van onze kinderen werkelijkheid wordt. Hace pocos días hablábamos, mi esposa y yo, con un joven Kort geleden hebben mijn vrouw en ik met een jong iemand gesproken, contemporáneo de Gabriel. die ongeveer net zo oud is als Gabriel. Y este joven, después de muchos años, En deze jonge man, dus, está regresando al Señor. na zoveel jaren Tiene kwam más o menos la misma edad, Juan Carlos, ¿no? La misma keerde edad que terug tot de Gabriel. kerk, na zoveel jaren. Quería venirse a Hungría a estudiar junto con él cuando Gabriel estudió allí. Hij studeerde dus samen met Gabriel. Hij wilde graag studeren met Gabriel. Pero Toen Gabriel daar was, in Bogotá. algo lo impidió y no se vino. Maar hij had dus bepaalde dingen gebeurd dat hij dus niet kon komen. Y después de que hizo muy malas experiencias en el mundo, En na heel veel nare ervaringen meegemaakt te hebben in de wereld, ahora él ha reaccionado. El Señor le ha tocado el corazón. en God heeft zijn hart beroerd en hij is dus teruggekeerd. Y nos comentaba que él había pasado por unas experiencias hermosas con el Señor últimamente. En hij vertelde ons dus dat hij geweldige ervaringen heeft mogen meemaken met God. Entre ellas les cuento una solamente. En hij heeft ons eentje verteld. Él conduce un camión pesado por las carreteras colombianas. Hij is dus vrachtwagenchauffeur, zware vrachtwagen door de wegen van Colombia. Y alguna vez iba manejando su camión muy agotado, muy trasnochado. En één keer dus reed hij op zijn vrachtwagen die heel zwaar beladen was. Hij was ook heel erg moe. Y de pronto se quedó dormido al timón. En rijdende viel hij in slaap. Achter het stuur. Y en una curva de la carretera, En de weg die maakte dus, die deed dus een bocht. él simplemente iba a pasar derecho. En hij ging dus rechtdoor, omdat hij sliep. Y se encontró con un camión de esos gigantes, ¿cómo los llaman acá? Tractomula. Dat is een langere. Oké, en dus hij ging dus rechtdoor omdat hij sliep. En daar kwam een andere, veel grotere vrachtwagen, kwam hij dus daarmee in een botsing. En el momento preciso en que solamente le faltaban centímetros para encontrarse de frente con ese gigantesco camión, Op het moment dat hij dus in centimeters verwijderd was van de gigantische botsing, él hizo un giro de repente porque despertó en ese instante. op dit moment werd hij wakker
En hij ging dus met het stuur draaien. Sintió que alguien le puso la mano sobre el hombro. En hij voelde dat iemand hem de hand op de schouders deed. Y lo despertó. En daar werd hij wakker van. Él logró frenar sobre el abismo. Hij ging dus gelijk remmen Voor de, voor de afgrond. Y por Voor de afgrond. supuesto, Hij ging draaien, iemand maakte hem wakker, voelde hij. Hij gaf een draai en hij remde voor de afgrond. cuando él vuelve en sí, se da cuenta frente al peligro que estuvo, los peligros que tuvo, Wanneer hij zich dus realiseerde in wat voor gevaar hij geweest is, fue un poco más adelante y se parqueó y oró a Dios. ging hij dus uitstappen en hij liep dus buiten de vrachtwagen, hij ging knielen en hij ging bidden. Sacó su celular Hij ging zijn telefoon uit zijn zak halen y se comunicó con la madre, en hij ging bellen met zijn moeder la madre de él, para contarle lo que le acababa de pasar. om haar te vertellen wat met hem gebeurd was. Y en eso la madre le dice, hijo, si en este momento me acabo de parar, yo estaba de rodillas rogando por ti que el Señor te protegiera. De moeder zei dus, op dat moment was ik aan het bidden voor jou, dat de Heer jou wilde beschermen. Ahora el muchacho dice, Die zoon cuán antwoordde, valiosa fue la oración de mi madre. wat een waarde heeft het gebed van mijn moeder gehad. Cuán oportuna fue mi madre en esos momentos rogando por mí. Wat een groot zegen was dat mijn moeder voor mij op dit moment gebeden heeft. Y por otras tantas experiencias similares que ha pasado últimamente, él dice, no, Dios me está llamando, me está dando la oportunidad. En ook vooral al die andere ervaringen die hij heeft meegemaakt had, hij zegt nee, God roept mij. Hermanos, dice Broeders. el espíritu de profecía, De geest der profetie vertelt ons, cuando los padres als de ouders, cumplen fielmente su deber en la familia, als dus de ouders trouw hun plichten vervullen in het gezin, refrenando, corrigiendo, Dat zijn de aconsejando, kinderen, dus- guiando, de kinderen sturen, een raad geven, remmen, el padre como sacerdote del hogar de vader als hoogpriester van het gezin y la madre como misionera, en de moeder als een missionaris, estáis llenando el lugar que Dios quiere que ocupéis. dan zijn ze op de plek waar God wil dat ze zijn. Al cumplir fielmente su deber en el hogar, Dat zij dus trouw hun plichten zullen vervullen in het gezin. están multiplicando los medios para hacer bien fuera del mismo. Ja. En dat zij dus dat iedere dag moeten doen met dat ze dat aan God iedere dag mogen vragen. Se están preparando para servir mejor a la iglesia. Dan gaan ze de kinderen voorbereiden om meer dienstbaar te zijn voor de kerk. Beter dienstbaar te zijn. El padre como sacerdote y la madre como misionera, De vader als hoogpriester en de moeder als missionaris. cumpliendo fielmente su deber, Trouw hun plichten vervullen binnen het gezin. entonces lograrán la salvación de sus hijos. En zo kunnen ze de redding van hun kinderen bemachtigen. Esto no es pura teoría, esto lo vemos, lo podemos comprobar. Dit is dus niet alleen maar theorie. Dat maken wij mee, dat zien wij ook. Y algo más, En nog iets wil ik graag met u delen. hace unos 2 meses atrás, 2 maanden terug ongeveer, en la ciudad de Bogotá tuvimos, in de stad van Bogota, no solo en Bogotá, en todo el país, eigenlijk in het hele land, había Colombia, un paro general casi, un paro general. was het een generale toestand. Unas protestas violentas. Mensen gingen protesteren, heel erg gewelddadig. En el centro de la ciudad había un grupo de policías jovencitos todavía. In het centrum van de stad waren een hele grote groepen van jongere politie.
tratando de frenar una enorme turba de gente violenta. Die dus probeerde mensen af te remmen en in bedwang te houden die heel gewelddadig protesterend waren. Que venían con piedra, con todo a atacarlos, Sí, pero claro, para pues. acabarlos. En ze kwamen dus met stenen, met alles wat ze konden vinden om hun aan te vallen. Y de pronto de la multitud sale una señora, una mujer, En voor deze hele menigte kwam een vrouw. y se posa frente a los policías, ahí, pero de frente a la turba enfurecida. Ging ze zich dus tussen dit volk, dus die heel erg gewelddadig was, en tussen de politie. Dus ze Y zaten les middenin. pide, no, por favor, ellos son unos jóvenes, tienen sus padres. En ze zei, nee, alsjeblieft, ze zijn nog jong, ze hebben nog ouders. Ellos no tienen la culpa de nada. Ze hebben toch nergens schuld aan. ¿Por qué los van a agredir a ellos? Waarom willen jullie hun Y stenigen extendía en sus pijn doen? brazos, en la televisión la mostraron, en los periódicos la mostraban así, con sus brazos abiertos. Op het nieuws dan lieten ze haar zien die zij zo met de armen zo stond, voor de menigte. Los policías atrás de ella, En y ella de frente a la politie multitud, achter en la haar plaza de Bolívar, op de plaats Bolívar. una plaza central. Oh, dat is een centrale plein daar in Bogota. Y la gente, alguien de los atacantes la tomaron del brazo y la sacaron de ahí. En een van deze aanvallers dus, Y ella se les Die namen haar escapó mee y volvió otra vez y corrió a proteger a los jóvenes maar policías. zij kon zich losmaken en dan kwam ze weer terug om die jongere politie Porque la ley no le te- permite a esos jóvenes policías atacar a la multitud, ¿no? Omdat dus bijvoorbeeld daar de wet, die jongere politiemensen zijn niet bevoegd om aan te vallen. Pero por haber hecho eso esa mujer, Maar omdat deze vrouw dat gedaan heeft, muchos se conmovieron y dijeron, sí, dejemos esos policías. en heel veel van deze groep, de aanvallers, heel veel gingen weg en zeiden oké, we laten de politie met rust. Y no les pasó nada a los jóvenes. En er is niks gebeurd met deze jonge mensen. Pero yo me conmoví con eso, con esa noticia. Maar ik heb dus, ik was geraakt door deze nieuws. Porque ¿qué función cumplió esa pobre mujer sin una sola arma en sus manos? Wat voor functie heeft deze arme vrouw genomen zonder wapen zo te staan? Ella simplemente clamaba, lo que podía hacer era clamar a la multitud que no los ataquen a esos jóvenes. Ze heeft alleen maar gepleit voor deze jonge mensen, aan het volk, van doe ze niks. Y tanto las autoridades de policía como el gobierno la distinguieron con una recompensa, En dus de regering heeft daar een beloning gegeven. porque fue conmovedor eso. Want dat was natuurlijk iets heel bijzonders. Eso es un sentimiento de amor maternal Dat is dus een moederlijke liefde, gevoel, que nos muestra cuánto puede hacer una madre. die ons laat zien wat een moeder in staat is om te doen. Nosotros sabemos que nuestros niños son perseguidos por Satanás. Wij weten dat onze kinderen vervolgd worden door Satan. Ellos tienen un terrible enemigo encima. Zij hebben dus een hele grote vijand. Y necesitamos ocupar el lugar que el Señor quiere que ocupemos. En God wil dat wij bidden, dat wij de plichten doen, de tips die hij ons gegeven heeft, dat wij dat doen voor onze kinderen. Que clamemos por nuestros hijos. Dat wij dus bidden, ernstig bidden voor onze kinderen. Porque la sierva de Dios toma un versículo de allá de Jeremías 13:20 que dice que el Señor les preguntará a los padres. Jeremia zegt dat God de ouders zal vragen, ¿Dónde está el rebaño que te fue dado? waar is de schat die ik De kudde. u, De kudde. de kudde, die ik u gegeven heb, de kinderen die ik u Tu gegeven heb. hermosa Grey, ¿dónde está? Te dirá el Señor un día. En daar zal God aan u vragen, waar is de kinderen die ik u gegeven heb? Waar zijn ze? ¿Dónde están tus 2, tus 3, tus 5 hijos, tus 10 hijos? Waar zijn jouw 2, 3, 4, 10 kinderen die ik jou gegeven heb? Y seguramente por eso temblaba Job. En daarom ging Job waarschijnlijk beven. No solo porque Dios le va a preguntar por ellos, Niet alleen maar omdat God
en dat zal vragen, sino porque como padres seguramente que lo debemos hacer por amor a ellos. maar dat wij dat voor hen moeten bidden uit liefde, omdat wij willen dat zij het ook goed hebben. Ya sé. Ah, ok. Una cosa es cierta, Eén ding is zeker, con lo cual quiero terminar. en daarmee wil ik eindigen. En el libro de los Salmos está escrito: In het boek van de Psalmen staat er geschreven, si Jehová no edificare la casa, als Jehovah het huis niet heiligt, en vano trabajan los que la edifican. dan zal hij anderen zoeken die het heiligen. Si Jehová no guardare la ciudad, Als God de stad niet beschermt, en vano vela la guardia. dan zal er ook niemand... Ik denk dat het beter is dat ik het in het Nederlands Ja, het is lees. beter dan. Want vertalen is een beetje. Ken je tekst wel eens? 127, versículos 1 al 5, pero Dus in solamente cito ese versículo. Sí, sí, pero es que ya para poderlo traducir mejor es mejor que lo diga. Ah, bueno. ¿Salmo qué? 127, el Salmo. Psalm 127, Psalm 127, vers 1. Dat is een lied van Salomo. Zo de Heer het huis niet bouwt, tevergeefs arbeiden zijn bouwliederen. Zo de Heer de stad niet bewaart, tevergeefs waakt de wachter. Si nosotros no clamamos para que sea el Señor quien salve a nuestros hijos, Als wij dus niet vurig vragen aan de Heer dat Hij onze kinderen redt, si no intercedemos todos los días, mañana y noche por ellos, als wij dus niet de ochtendwijding en de avondwijding reserveren voor de kinderen, difícilmente, hagamos lo que hagamos como padres, wij doen wat wij kunnen als ouders. no vamos a Met poder moeite. lograr que nuestros hijos se salven. Maar als wij dat dus niet doen, dan is het heel moeilijk dat de kinderen dus gered zullen worden. Necesitamos actuar como sacerdotes intercediendo ante Dios Wij horen dus als hoge priesters voor God voor onze kinderen te pleiten. y necesitamos actuar primero con nuestros hijos como misioneros en casa, En als de moeders dus als missionaris. porque a quienes primero tenemos que intentar ganar para el cielo es a nuestros hijos. Want het is onze plicht dat wij ze dus waarmaken, dat wij ze dus hongerig maken voor de hemel. Si no, vamos a vivir una vida de tortura viendo a nuestros hijos perdidos. Anders zullen wij een vreselijke leven hebben als wij A zien dat nosotros het onze kinderen zo nos slecht gaat. parece que estamos muy bien delante de Dios, pero vemos a nuestros hijos en el pecado. Misschien zijn wij trouw voor de Heer. Maar als wij zien dat onze kinderen zondigen, dat zij dus de hele verkeerde kant opgaan, hoe pijn doet dat? Y esa será una tortura permanente para quien ama a Dios. En dat is dus een marteling, continu marteling voor iemand die van God houdt. El Señor nos ayude, Dat God mag ons helpen. nos dirija y nos dé esa sabiduría y esas palabras para hablar sabiamente a nuestros hijos. Dat Hij dus ons stuurt, dat Hij ons de wijze woorden op de lippen legt om onze kinderen op te voeden. Pero también para clamar ante el cielo sabiamente, para que el cielo los levante, los despierte y los salve. Maar dat wij dus vurig de hemel mogen bidden, dat de hemel hun mag bewaren, hun mag verhogen. Dat zij vooraan gaan, dat zij voorwaarts gaan. Esa es nuestra experiencia, mi esposa y yo, eso es lo que hemos hecho. Dat is onze ervaring, mijn vrouw en ik, die wij dus gemaakt hebben met onze kinderen. Y eso es lo que les respondemos a quienes preguntan, ¿qué hacen ustedes para eso? En dat is wat wij dus antwoorden aan ouders die dus zeggen, maar wat hebben jullie dan gedaan? El Señor nos ayude a todos en este trabajo, en esta tarea difícil. Amén. Dat God ons mogen helpen in deze moeilijke tijd om de opvoeding van de kinderen te doen. Amen. Amen.